Als ik benoemd word tot kinderburgemeester, dan beloof ik dat ik mijn uiterste best zal doen om een goede kinderburgemeester te zijn. Ik opkomen zal voor de kinderen in de gemeente. Wat zeg je dan? Dat beloof ik. Nou, de kinderburgemeester wordt vooral inzet met ceremoniële activiteiten. Dus dan is bijvoorbeeld de heilig van Sinterklaas, de paardendagen, 4 5 maaien. En ze binnen nog andere dingen bijspekken met dit echt past. Met wij te jaren dan een bezoek brengen. Ik denk gewoon, ik ga wel eigenlijk met de burgemeester naar Sinterklaas toe. Ja, gewoon de kinderen wie kijken dit. Leuke dag hoor. En de kleuren groen, geel en rood komen terug in de gemeentevlag. En wit. En wit. En die zit hier, dat heb je heel goed bekeken. En jij bent de eerste aan wie ik hem mag omarmen. En ik hoop dat je een jaar lang met heel veel plezier deze ambtketen zult dragen. De jeugd er ik bij. En vaak voor de jeugd was wat 14. Als iemand wat ouder is, ouders 18, dan kunnen stemmen en dan kunnen ze hun invloed brengen. Maar dat heeft maar de jongeren bij net. En we hebben nu bewust voor gekozen om nou de eerste burgemeester te werven van het speciaal onderwijs. Ik met mijn beperking, die jij er ik helemaal bij. En ik hoop dat Arjen het verhaal ik meeneemt, wat er beleeft met mij, naast zijn kwalen, naast zijn klasgenoten, dat iedereen deelgenoot van worden kennen.